meestal voorzichtig in gebruik genomen. Hij wordt binnen kwart echt onthuld. Maar we zijn er heel wiers mee. Ze spelen juist, maar ja, hij doet het ook. Dus dit is hartstikke mooi. Als je dit soort scores hopen we op, dat we 1000 protten scoren en dat we winnen. Het is een actie op basis van likes. En dat betekent dat je een bepaalde site, als je die liken, een Facebook-site, dan komen daar dus, dan moesten we totaal 150 van hebben. En dat is lukt. Nou, dat ben je natuurlijk hartstikke blij mee. We hebben samen onze buurman, dat is korfbalvereniging Kinea Dien. Die heeft op dezelfde manier, dus het is gewoon een leuke strijd met Inwander. We kunnen goed met Inwander hoe wij, maar we dachten wie helpt het nou als eerste. Helaas hebben we dat van hen, maar we zijn wel blij met het scorebord. Nou ja, we zijn redelijk gelijk eindigen. We hebben beide een scorebord en we zijn beide hartstikke blij mee. Er is hier ouder een heel soort gebeurd. In samenwerking met de gemeente, in samenwerking met een goed financieel beleid, maar ik zeker samen met soort sponsors. Als we die net hadden, hebben we dit nooit zo realiseren kunnen.